Die had net een kwart om wind van de scootjes. En de scootjes hebben morgen een reisdag. Maar de vakantieperiode gaat natuurlijk terug. En we gaan wat te krijgen met een wisselvallig waartype. Maar het lijkt het morgen wel een aardige dag te worden. Eerst doen en vannacht. Wel, we gaan staan gewoon weer meer en meer bewolking. Nou, eerst nog opklarings. En vannacht kunnen er dus even wat lichter aanvallen. Maar meer dan dat zullen het denk ik net wezen. De temperaturen vannacht zijn tussen de 12 en de 15 graden. De hoogste temperaturen op de eiland. En de wind, nou, die zie ik het wat meer het westen op. Zwak of matig, maar die kan in het kustgebied nog altijd een vrij krachtig blijven. En dan zetten we terug naar het waar van morgen. In de moment nog wel eens wat bewolking, maar staan gewoon winters in het terrein. En dan zoeken we steeds, het wordt een kreeze dag bij ons. Een kreeze dag, maar redelijk wat zinnen. En nog altijd een simmertemperatuur om het bij de 20 of 21 graden heen. En de wind die komt morgen uit het westen, zal matig wezen. Krijgt 3 en 4, geldt vooral voor het kustwaardgebied en boven de marn. Dan de joentijd en de nacht. In de joentijd nog zo'n 18 graden, goed voor de barbecue, droog waar. En het weekend op naar het fruitjoch. Sneeuw en manje. Het binnen 3 dagen op een berichtje, maar zo'n 21, 22 graden. En dan hebben we het nog altijd een warm waar. Hebben we het warme dagen. Op sneeuw eerst zinnen, letter meer bewolking. En in de rin van de middag wat ruim. Op sneeuw en manje een paar buien. Maar de zinnen is er aardig bij. Dat ik zo wil zeggen, het blijft gewoon simmer. Als we naar de temperaturen zorgen. En dat zo naar jou bij het takken wel eens warmer worden kunnen. We moeten morgen maar weer even in het waarschuwen.